Assistent-trainer Henk de Jong ziet het voor de wedstrijd een plakje op de tribune. Hij is schorst en mag dus net op het veld staan. En hij zocht dat zijn ploeg het net goed docht in de eerste helft. Sander van der Heijden, die het verrassend achterin speelt voor de schorste Luidink, levert de bal in en dan gaat het helemaal mis. Istvan Baks kan vrij trol rennen en hij liet David Mul kansloos. Na 10 minuten is het 1-0 voor Den Bosch. Het was helemaal niks. Het was, balbezit was niet goed, balverliezen, we gingen eigenlijk niet een duel aan. Ze konden rustig al bouwen, de tweede bal was voor hun. Ja, dat was gewoon echt heel matig. En de beziekers krijgen dan kans op kans. Meul moet een paar keer ingrijpen en krijgt hier helft van Kevin Diaz die het schot van Jordans Peters op de linie keert. Cambuur had gelukt dat Den Bosch geen die een werk maakt. En pas na een jelle zouden we de eerste kans uit een goede aanval van de thuisploeg. Goeie actie van Danny Guit, die zocht race gegaan had, maar dan wordt er fluiten voor Boedenspul. En dat is discutabel, zo kennen we in de herhaling zien. Want linksback Samuel Scheimans zit nog achterin en die liet het Boedenspul op te heffen. Maar toch wordt er vlagen voor Boedenspul terug Koen Drosten en dus gaat het feest net terug. En even later Ozan Turk, maar een knappe actie, schot in de lange hoeken en dat skampt de peel nog. Maar het binnen de jinnige wapenfouten van Cambuur in de eerste helft en 10 minuten voor het skoft gaat het weer mis. Vrij trap Scheiman, Van Moorsel wordt Hielendal vrijlitten en dan is het 0-2. Nou ja, we hebben de rust ook aangegeven van ja, dat er in de eerste helft eigenlijk maar één ploeg gespeeld heeft voor de overwinning. En dat was FC Den Bosch. En ja, dat kan niet op onze grond. Moeten wij de dienst uitmaken. En nou, ik heb ze gezegd, je hebt nog 45 minuten om te laten zien dat je vanuit goed hout gesneden bent. Ik moet zeggen dat ze dat prima opgepikt hebben. Want de tweede helft speelt het Cambuur een stuk beter en er wordt meer strijd leveren. En die strijdlust smiet een doelpunt op. Het is een echte scrimmage. 2, 3, 4 keer inzitten. De Wut al juicht, maar Paul Beekmans hij jouwt het laatste setje. 1-2. Cambuur komt er nog een keer goed voort bij een vrije trap van Verbeek. Mul pakt in eerste instantie heel, maar docht het in tweede instantie geweldig als hij 2 Bossenaren van scoren aanhoudt. En 4 in blessuretijd krijgt Cambuur dan toch nog een punt. Via Van der Heijden komt de bal bij Schepers. Die zet var op Mark de Vries en die maakt het de 2-2. Zo pakt Cambuur in de ultieme slotfase toch nog een punt. Vooraf dan ben je niet tevreden met het punt, maar als je achteraf ziet, dan is dat 2-0 achter na zo'n eerste helft, dan moet je heel blij zijn dat je de 2-2 eruit sleept.